Dinsdag gingen 8 leerlingen van het Raailand College aan de slag met hun maatschappelijke stage. Samen met Lon Beerde en Danielle van Bommel van Prettig Ouder Worden in Landweert willen ze de onveilige situaties in de wijk in beeld brengen. Een van die dingen die we vandaag gaan doen, dat is, we pakken het stuk veiligheid op van de openbare ruimte, dus veilig in de openbare ruimte. En wat bedoelen we ermee? Dat iemand met een scootmobiel bijvoorbeeld niet over de stoep kan, omdat er losse tegels liggen, omdat er een boom in de weg staat. Niet alleen met een scootmobiel, maar ook met een rollator of met een rolstoel. Dat vinden wij heel belangrijk. De overheid wil dat zoveel mogelijk de oude mensen thuis blijven wonen. Nou, dan moeten er ook voorzieningen voor komen. We hebben een hele mooie wijk met hele goede dingen. Maar niet alles is in orde en daar gaan we ons hard voor maken. Ja, er zijn echt heel diverse knelpunten hier, echt al in de omgeving, in de nabije omgeving. Waar je echt soms uit moet wijken naar de andere kant van de weg. Of op fietspaden de tegenliggende route pakt. Met de mogelijkheid dat er fietsers tegen je tegemoet komen. Knelpunten waardoor dat ik soms even om moet rijden omdat er echt een stoepje los zit, een wortel. Of juist waar je niet de stoep af kan, dat je in één keer staat, dat je even een stukje nog om moet rijden. Ja, er zijn echt wel heel veel diverse knelpunten die ik in de korte tijd dat ik in de scootmobiel zit heb eigenlijk al moeten ondervinden. En ik ben niet alleen en dan vind ik het nog fijn of mag niet erg om te rijden. Maar ik kan me voorstellen dat als je wat ouder bent en slechts je loopt met een rollator, dat het dan nog lastiger is als dat je in een scootmobiel zit. En dat je daar nog gevaarlijker natuurlijk, met geval van vallen. Voor dit project konden ze aardig wat handjes gebruiken. En zodoende kwamen ze in september op de vrijwilligersmarkt van Metsch terecht. En het was eigenlijk de bedoeling dat wij 2 vrijwilligers zouden krijgen in de vorm van kinderen die maatschappelijke stages gingen doen van Raailand. Nou, ze overspoelden ons. We hadden er op een gegeven moment bijna 10. Er zijn er 8 van overgebleven en die 8 die gaan met ons de straten lopen en de stoepen en de hele openbare ruimte bekijken op veiligheid. En waarom pakken we daar de jeugd voor? Omdat we ook het heel belangrijk vinden dat de jeugd weet hoe moeilijk dat het is als je niet goed ter been bent. Want als je goed ter been bent, dan stap je over dingen heen. En die bewustwording vinden we belangrijk en schijnbaar vindt de jeugd het ook belangrijk. Want we hebben hele enthousiaste mensen gevonden. Eén van hen is Stijn. Hij vindt het belangrijk dat dit project is opgestart. Zodat ouderen goed over straat kunnen en tot ze nergens vast komen te staan. En heb je daar ook ervaring mee? Zie je wel eens dat ouderen in de problemen komen? Ja, soms met een rolstoel of zo, dat ze een stoepje niet op konden of zo. Dit trok je wel aan? Ja, oudere mensen, als die niet goed over straat kunnen, dan blijven ze te veel binnen zitten. En dan worden ze helemaal niet meer naar buiten gehaald, door corona nu ook. Alles wat de werkgroep tegenkomt, wordt genoteerd en gefotografeerd. En uiteindelijk in een rapport aangeboden aan de wethouder. Niet alleen aanbieden, maar we willen natuurlijk wel heel graag weten of dat er iets aan gedaan wordt. Dat vinden we wel net zo belangrijk. Wat wordt er aan gedaan en wanneer wordt er iets aan gedaan? Want over 10 jaar, ja, dan hoeft het niet meer.